Marloes, fijn dat je er bent in de Spaanse zon in Valencia. Neem ons even mee, hoe staan jullie ervoor als team? Heel lekker weertje, lekker trainen, positieve energie. Voor het eerst echt lang weer bij elkaar sinds de Spelen. Dus dan heb je ook tijd om weer met elkaar even een rondje te gaan lopen, even te bespreken. En na alles wat er is gebeurd is dat wel even belangrijk. Quality time. Quality time, maar wel quality time in de zon. En dat is altijd lekkerder denk ik dan het weer wat nu in Nederland is. Dus ja, fijn dat we hier kunnen zijn. Is er veel veranderd sinds Jan Milon nu bondscoach is, de trainingen leidt? Het is een andere coach, dus er staat iemand anders voor de groep. Maar uiteindelijk zijn we ook met allemaal dezelfde meiden nog in het team. Het is nog steeds het Nederlands team. Dus ja, we hebben nu net getraind en dan trainen we gewoon dezelfde dingen waar we goed in zijn. Alleen buiten het veld is er iets meer aandacht voor die quality time nu. Gesprekken met elkaar voeren. En dat was ook wel het plan om hier in Spanje echt de tijd voor te nemen. Omdat je dan gewoon non-stop bij elkaar bent. En in dat proces van die quality time zitten we nu met elkaar. Dus naast het hockey, wat we morgen gaan laten zien zoals we het willen laten zien. Zitten we ook in het proces investeren in elkaar. Is dat leuk? Is dat lastig? Is dat gek? Wisselend. Het is soms ook moeilijk. Dus je gaat in gesprek met elkaar open en eerlijk zijn. Dat zijn altijd woorden die je heel graag gebruikt. Maar uiteindelijk is dat soms best moeilijk. Dus ook voor mezelf. Het is gewoon één op één met iemand een open en eerlijk gesprek hebben. Dat vraagt ook wel wat van jezelf. Maar wel heel mooi ook. Dus eigenlijk gaat het gewoon een beetje op en neer tussen, oh, dit was wel moeilijk, maar er komt wel iets heel moois uit. Eigenlijk, als ik nu merk, geeft het ook heel veel energie met elkaar. En dat je dat buiten kan doen, wandelend in de zon, dat werkt wel mee. Op de training spettert de energie en het plezier er ook vooral vanaf. Ja, maar ik denk dat er ook sowieso altijd wel was. Gewoon het plezier op het veld, met elkaar, dus dat is wat wij het liefste doen. En ik vind het heel mooi dat er nog is. En dat was in het begin wel even spannend, maar je ziet dat we, gewoon superveel plezier in partijtjes. Superleuk. Ja. Er staan twee wedstrijden tegen Spanje op het menu. Morgen en overmorgen. Ja. Wat zeggen die wedstrijden? Ja, het zijn gewoon officiële wedstrijden die wij gewoon willen winnen. Want je wil gewoon iedere wedstrijd winnen. Anders dan zijn we daarna chagrijnig. Dus daar verandert helemaal niks aan. Aard van het beestje. Aard van het beestje. Ik denk van iedere topsporter. Maar het is in februari. Dat is een heel andere timing dan in juni. Dus ze zeggen wat over, wij willen van tevoren dingen met elkaar afspreken die we goed doen. De basisafspraken, onze principes. En als we dat goed hebben gedaan, dan heb je al eerder een tevreden gevoel. Terwijl in juni moet er alweer veel meer, wil je al dat er veel meer lukt. Dus ligt daar de lat dan hoger? Ja, dan ligt de lat wel letterlijk hoger. En nu zijn we dat aan het opbouwen. Wat voor Nederland kunnen wij verwachten morgen? Ik denk een Nederland met heel veel plezier en energie. En accepteren dat niet alles lukt. Dat voor ons wel een goede uitdaging wordt. Want in je hoofd heb je als team en voor jezelf wel de lat daar. Maar we zullen moeten accepteren dat we gewoon stap voor stap met elkaar beter gaan worden. Dus ik denk dat het een open wedstrijd mooi kan worden. Maar je ziet sowieso in Nederland dat vol op Spanje gaat jagen. Ja. Dat zeker. En dat het zaterdag waarschijnlijk dan nog een stapje beter kan. Dat hoop ik wel, ja. Dan kunnen we weer iets fine-tunen.